Dankjewel, Vos Sportius. Goedemiddag, Driespan van Jokers, Hoergeit, Jeroen de Eerste met de adjudanten Quinn en Barry. Goedemiddag, leef Jokersen en goedemiddag, leef Jokersinnen. Je zei dit gisteren zelf al, Hoergeit, de jeugd door gewoon wie vuur. Kijk eens wat een pracht gezicht hier. Allemaal de jeugd achter staat tussen haakjes alt met een lekker glas bier te genieten wat hier op die buurt gebeurt. En wij zien natuurlijk trots dat wij hier die Jokers op de buurt mogen staan. En we nodigen u natuurlijk uit op ons eigen receptie volgende week zaterdag. Gisteravond ziet jij uitgeroepen tot niet Driespan. Prachtig wie jij hier op deze buurt gepresenteerd werd. Dat hebben we vandaag nog allemaal op televisie gekeken door die prachtige zitting ons eigen Zwanentempel. We willen u natuurlijk feliciteren en natuurlijk hebben we een klein presentje meegenomen. En dat wil ik vragen of prinses Mandy en die adjudanten dat aan u wilt. Even handig. Ja, en bij jeugd, dat cadeau, ja, kijk er maar eens goed naar, dat huurt natuurlijk ook bij de jeugd. Van uw nieuwe positie, van harte gefeliciteerd. Geniet ervan, want over een paar weken stond je alweer op het stadhuis rond 12 voor en dan gaan die truckers over de weg. Hopelijk, hopelijk is het dan de muzikaalroute, want ja, die truckers die moeten echt rollen. Ik geef u over terug aan Vos Sportius. Geniet ervan. Vastlopen staan. Ja, dankjewel. Vos Peurtje. En we hebben in de gaten bij de poort hoeven we ons geen zorgen te maken over de toekomst. Hoergeit, Jeroen, adjudanten, Barry en Quinn. Wij zien natuurlijk gekomen met onze Hoergeit, Marcel de Tweede en zijn adjudanten Roy en Bjorn. En ook te feliciteren. We zien niet gekomen met leeg hand. Ook vader Hoergeit heeft het flesje ongetwijfeld al dak mogen genieten. Het was weer een voortreffelijk proefjaar. Dus dit jaar weer metgebracht het allerwets bekend flesje Chateau Lahore Pipor. En Hoergeit Marcel, adjudant Roy en Bjorn, wil ik ook vragen het flesje nu te overhandigen aan onze collega's. Vanuit buiten de poort, Hoergeit, Jeroen, adjudanten, Quinn en Barry, van harte proficiat. Geniet van al hetgeen wat over ons heen gaat komen de komende dagen. En kijk nog lang niet, maar als woensdag die Vos Peurtje net zei, want dat is gelukkig nog lang. Van harte proficiat en we zien ons vlot weer eens. Dat we elkaar zien, dat is duidelijk. En onze Hoergeit, Jeroen de Eerste, heeft zijn schoen hoezorgen. We zitten hem heel groot naar boven tegen de wand. Zelfs zijn we zonder bril kunnen nog zien naar boven. En dames en heren, er zijn een wagen heel verkeerd geparkeerd. KLE QL 341, ik glaube aus Deutschland. KLE Kleve QL, der steht ja verkehrt, sagen wir hier. KLE QL 341. Dat bin ich. Ah, Ich bin das. Aber ich mache Musik hier, aufgeschrieben. ja, okay. Aber dann bekommen Sie ja Schwierigkeiten, ja? Excuses. Dames en heren, daar komt de
Inmiddels goed gekust door onze roerigheid. Hadden ze de wagen verkeerd geparkeerd en heel hinderlijk. En we kregen dadelijk de dames van de Rood, die kunnen zich vast gereed maken.